55 jaar Hasseltse muziek verenigd op één locatie. Het klinkt ongeloofwaardig, maar het is waar. De Skyliners was de eerste band na de oorlog die in Hasselt ontstaan is. Dit waren echt jonge lui uit Rungst die samenkwamen om muziek te maken en daar veel plezier aan te beleven. Dat had heel veel succes en dan zijn ze eigenlijk uitgezworven over de hele provincie. Rick Gijnzen en zijn werkgroep hebben 3 jaar lang de tijd genomen om alles uit te werken. Ondertussen is de expo Hasseltse Bands in het Stadsmus geopend. We hebben hier te maken met een stuk immaterieel erfgoed dat verloren gaat indien je er niks meer mee doet. En we hebben eigenlijk moeten vaststellen dat het nu op dit moment het goede moment was om het nog te doen, nu dat nog mensen van het eerste uur nog konden getuigen vanuit hun eigen ervaring. Nu hebben we de echte herinneringen van de juiste mensen nog. Een van die behulpzame muzikanten is Paul Klaas. Gebeten door de muziekmicroben doorkruiste hij de hele provincie. Ik was dan altijd iemand, als we bij ons orkest gingen optreden, dat we altijd nogal tamelijk zenuwachtig en nogal gestresseerd was. Ik herinner me nog goed dat ik op een bepaald moment moest ik naar Hasselt kermis en dat was in een tijd. Met mijn schoonouders moesten we dan gaan eten en ja goed, ik moest vertrekken en het was tijd en weg. En ik was nog niet te goed op Luiken Steenweg, heb ik toch even met een auto aan de kant moeten gaan zitten. En toch even moeten mij ontlasten, zal ik maar zeggen. En simpelweg terug de auto in en terug tot op de plaats waar ik moest zijn. En als iedereen daar was en alles was opgesteld en we stonden klaar om te gaan spelen, ja, dan mochten ze mij het beste eten brengen. Het orkest van de Philips bijvoorbeeld, die hebben dan zelf een orkest aan de gang gezet natuurlijk. Het is ook nog leuk om te vertellen hoe dat die mensen betaald werden. Die werden betaald met de laatste uitvindingen van de Philips. Dus dat waren de eerste die muzikanten die een bandopnemer hadden, die een cassetterecorder hadden, die een videorecorder kregen. Enfin, leuke anekdote zal ik zeggen, tussendoor die mij te binnen schiet. Het resultaat mag er zijn. Een tentoonstelling van meer dan 120 Hasseltse bands in een leuke mix van beeld, tekst en instrumenten. Maar zelfs na 3 jaar gepassioneerd zoeken zijn er nog puzzelstukjes die ontbreken. En dan zijn er dus ook nog een aantal groepen waar we wel informatie over gekregen hebben, maar die toch eigenlijk op de rand van de herinnering zitten. Als we daar nog lang mee wachten, dan zijn ze weg. We hebben er geen foto van, of we hebben een foto, maar weten er verder niks van. Dat is iets wat ons op dit ogenblik nog altijd intrigeert. Kunnen we met die groepen, kunnen we daar nog iets meer van te weten komen? Wie staat allemaal op die foto? Dat soort van informatie willen we nog wel hebben. Wie kennis heeft over de Hasseltse muziekscene van die tijd, kan hiermee terecht in het Stadsmus.